Jaarlijks ga ik met schoolkinderen vanuit Rotterdam naar Westerbork om te praten over de oorlog en de verschrikking van de oorlog. En ik vraag ze, waar komen de meeste vluchtelingen in de wereld terecht? En dan gaan de vingertjes omhoog. Duitsland, Frankrijk, Canada, Nederland. En dan is het voor hen altijd bitter om te concluderen dat dat niet zo is. De meeste vluchtelingen zitten elders in de wereld onder erbarmelijke omstandigheden, vaak in de derde wereld. Vandaar dat ze daar geholpen moeten worden. Bijvoorbeeld door Stichting Vluchteling. Vluchten is de hoogste prijs die iemand moet betalen in zijn leven. Je huis, je wijk, je stad, je dorp. En waar je aankomt in de wereld ben je een grote nul. Alles opnieuw beginnen, een nieuw leven opbouwen. En ook vroeger gold in Europa dat er ook mensen vluchten voor hun leven. We vonden het heel belangrijk dat dat kon. En daarom is het ook belangrijk dat het nog steeds kan. Want vluchten is wel een mensenrecht.